Miel Schreurs van de Kunst- en Cultuurraad in Valkenburg. Er zijn plannen met het pleintje bij Frater Venantius. In 2014 hebben we Frater Venantius onthuld. Een kunstwerk, een creatie van Wim Sonneveld. Gemaakt en ontworpen door Nelly Vinke, afkomstig uit Schin op Geul. Dit plein is vanaf die tijd een ware ontmoetingsplek geworden. Fietsers, wandelaars treffen zich daar elkaar. Ze eten daar hun lunch op. Ze poseren daar. Een ware ontmoetingsplek is het geworden. Tijdens de kerst is het plein mooi versierd met een kerststal. Door het jaar heen wordt er gevlagd met evenementen zoals de processie, de kermis, Koningsdag. Wij zijn nu van plan om deze plek een naam te gaan geven. Samen met de Heemkundevereniging van Schin op Geul hebben wij contact gezocht om daar een naam te geven zoals Frater Venantius Plei of Frater Venantius Heukske. De petitie vindt u op 1valkenburg.nl. U kunt deze invullen en voor 15 april aan ons verzenden. Verdere informatie vindt u op het formulier zelf.